Alright, good morning guys. Today is a very nice day because we are going to the holy grounds, and on the holy grounds there's a church, and in the church we're going to whoop. There's a whoop race in the church, and today it's whooping day. Let's get the whoops out and do some freaking whooping. Ooh! So here we are, holy grounds. This is the whoop church. Whoop whoop whoop. Practice rounds are going on.
uit. En hoe vond je het? Hoe ging het? Ja, voor de eerste hoeprace was het best wel een leuke race. Ja. 600 camera's op je? Ja man. Fantastisch. Tweede plaats jongens, zilver. Brombeer. Een slijslag. Brombeer. Brombeer. Mooie prestatie. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja. Lekker hoor. Toxic. Kom naar voren. Toxic? Nick. Oh Nick. Geintje. Alsjeblieft. Eerste prijs. Hoppa. Wauw. Nick jongens, dames en heren. Mooi dagje. Jongens, de administratie is vandaag echt goed geregeld. Smooth. Veel beter dan wat ik vandaag heb gedaan. Ik hoest het helemaal niet trouwens als ik een microfoon al heb. Jezus, komen ze nou mee? Jelle en natuurlijk de rest van jouw kornuiten. Perfect gedaan vandaag. Vooral de piloot allemaal bedankt. Absoluut. Jongens, niet voor ons zingen de kerk uit. Eventjes nog een knalletje en dan gaan we opruimen denk ik. Biertje voor iedereen. We hebben trouwens ook nog voor iedereen even een leuk aandenken. We hebben meerdere sponsoren. We hebben dus ook nog Speedy Pizza drones te pakken kunnen krijgen. En die zijn zo vrij geweest om voor iedereen nog even een biertje ter beschikking te stellen. Dus die delen we even uit. En dan zijn we zo meteen klaar. In ieder geval bedankt voor jullie deelnames. Ik hoop dat jullie genoten hebben. En ik zou zeggen, tot de volgende keer.